Een groot probleem, zo vinden Henk Buitenhuis en Hieke Wouda. Zwalkafval. Het is een stukje opvoeding, denk ik zelf. Van waarom jou we net voorbeeld in onze band. Ons speel wat we mij nemen voor onderwijs om gewoon mij te nemen in huis wat het leeg is. Waarom smiet wat zo'n kant? Wat is de reden? Ik kan wel denken dat het een oordeel gooit. Maar wij zijn net het brood om de mensen te wijzen en rom je het op. Toch was de dwangkist. De mensen die troep oprommen, staan geregistreerd bij de gemeente als seppers. Dat is een afkorting voor zwerfafvalpakken. Nou ja, ze hebben gewoon troep oprommen. En ja, dat zou uit een trots ook dat. Vaak als ik meer rond dan met de hond, dan neem ik wel eens wat mee. Maar dan heb ik net deze attributen bij me. Dan had ik al een hond aan de riem. Maar ik heb dit setje een keer vregen of kregen van de gemeente te lenen. Ik zie om me heen, ik geniet van mijn dagelijkse wandeling. En dan zie ik de rotzooi onderwijs lezen. En dan denk ik van, waarom smieten we alles aan de kant? Waarom kunnen we net gewoon oprijden? Soms kom ik thuis met 5 kilo. Blikjes, flesjes, poetjes, wat bal inzetten, het vleeswaren dingetjes. Ik denk van, hoe bestaat dat mensen het zo aan kan gooien? Nou, ik erger me gewoon erom. Als het aan het fietsen of aan het rennen bent en dus juist heel van alles lezen. Ja, en dan op een gegeven moment, ik denk als ik even krijg, maar dan juist het dus ik heel het lezen. Ik vind het belangrijk omdat wij deze wereld net van onszelf creëren. Hè? Dat is ook voor onze bandsband die in de toekomst ook nog in deze wereld leven moeten. En net in een vuilnisbelt zat er soms likt. Het is wel bekend van als het ergens geen is, dan is het neiging om iets zelf te gaan in liedsen. Dus als er al je troep leidt, dan is het heel makkelijk om even iets erbij of zo van nou, het één shirt dat het voor mij is. Dus dat telt ik wel mij, denk ik. Het meest voorkomende is sigarettenpakjes, energiedrankblikjes, flesjes cola, plastic voor plastic poeden, dat soort dingen. Nou en blik, wij hebben een borkerij. Blik weet ik van dat mag net in gas en daar kan je in, maar dan heeft ze de koop bij wijze van spreken. Dus blik neem ik altijd mee. Als ik nog een boes of een tas heb, dat maakt me niet uit. Blikjes geen mee. Bewustwording zou helpen in het oplossen van het probleem. Dat moet van al iets gewoon al beginnen. Ik heb al mij rond met de avondvierdaagse en dan is in de kolonne met ouders en benen. En dan is het gewoon meters verderop in de lege pakjes drinken vliegen de wal in. Ik dacht, oh, dat is nice. Het begint bij dat moment. Als ik dat altijd consequent in de prullenbak doe, dan zie mijn band dat op een gegeven moment zien. En ze zult net altijd warm, maar ze het wel schoon. En dat is hetzelfde als dat ik hier nog bij de dikker en komt meer kost in je voorbij. Je zegt, goed zo. En daar doe ik dit voor. Maar dan wordt het wel schoon. En dan denk ik, oh, die het net zei, die het wel shirt, die denkt misschien ik, oh ja, lijkt misschien wel een troep in de wal.